Ik ben Eerde Intema. Ik ben hier voor 26 jaar in Engeland. Dat is mijn hele leven, zeg maar. Ik ben hier in St. Albans, kijk boven Londen. En ik ben een data analyst voor BT, British Telecom. En daarvoor heb ik als een data analyst in de auto-industrie gewerkt. Hier ben ik opgegroeid en ik zou oorspronkelijk hier boer worden. Maar ik ben van gedachten verloren vanwege het was al een beetje te intensief voor mij. Dus ik had het idee om melkveehouder te worden opgejoend. En ben naar Engeland verhuisd. Ik ging een keer lezen naar een Nederlandse wijn in Elsevier. En die man die zei Nederlandse wijn weer best wel redelijk. Maar hij snapte net weer wat mensen probeerden druiven te groeien. Want het klimaat is een stuk geschikt voor appels. En je kan cider krijgen dat net zo goed is als wijn. Dus eigenlijk het Nederlandse klimaat is vol geschikt voor appels. Dus ik dacht van ik hou wel van cider, dus dat is wel een leuk idee. Heb ik hier lang niks meer diend. Maar toen heb ik een keertje mijn vrouw gezien en die zei dat moest wel. Als mijn vrouw kent, dan staan de appelbemmen dus binnen hier in de groen. Dus dit is de camera, dan kijk ik dus vanuit Engeland hoe lang het gas is en dan weet ik wanneer ik terug moet. Is het nog wat te combineren met je leven in Engeland? Het wordt beter, de band die weer ouder, dus die helpen met plukken en zo. En het is minder druk, mijn ouders zitten nu op de universiteit, dus dan heb je wat meer tijd voor jezelf en ik meer tijd voor de appeltjes. Hoe vaak in het jaar kom je nou nog in Friesland? Wat is het? 6 keer of zo, iedere bijna vakantie. Het ruikt er lekker naar appels. Jouw bedrijf had ik een bijzondere naam, maar een bijzondere historie. Ja, Hoortmoed. Mijn pa had dat vroeger in de eerste dagen van de Tweede Wereldoorlog op hikken verven, zeg maar. En dat weer dan 2 vingers opsteken naar de Duitsers. Want die konden natuurlijk in Fries lezen. En de meesten in het dorp dus wel. Dus die wisten wel wat het erop stond. En toen... Natuurlijk is dit net het oude hek, maar we hebben er altijd ophouden en dit is nou de naam van de boerderij en ik heb de naam gewoon genoemd voor de ciderie. Heb je dit credo tijdens het cidermaatje nog wel eens neder gehad moet? Nou ja, zo nou en dan wel. Het is eigenlijk wat te grut om echt een hobby te nemen. Het is mijn pensioenplan. Had ik het positief pensioenplan, als ik het negatief besluit dan is het mijn midlife crisis. Maar we weten het dan net.